Compact en handzaam is de Ford die u hier ziet. Tal van extra's vindt u in deze auto. Neem bijvoorbeeld de hoofdsteunen achter, de elektrisch bediende ramen en de airconditioning. Voor de aandrijving van deze auto zorgt een pittige benzinemotor in combinatie met een handgeschakelde versnellingsbak. Hebt u interesse in deze auto? Neem nu contact met ons op en we zetten hem klaar voor een proefrit.